jaar zal het 80 jaar geleden zijn. 80 jaar. Voor de gelukkigen onder ons is dat een mensenleven. Dus jullie dragen de vergeten oorlog in de genen. Het is een stukje van de wijsheid van je lichaam. De Tweede Wereldoorlog staat letterlijk en figuurlijk steeds verder van ons af. Zo vertelde loco-burgemeester Peter de Vrij tijdens zijn toespraak bij de 15 augustus herdenking in Den Helder. Donderdagochtend was het monument voor hen die vielen op de Vijfsprongtoneel voor de jaarlijkse herdenking van het officiële einde van de Tweede Wereldoorlog in het Koninkrijk der Nederlanden. Een belangrijke herdenking voor mensen met banden met het voormalig Nederlands-Indië en de Molukken. Na het halfstok hijsen van de vlag, toespraken door onder andere loco-burgemeester De Vrij, de vlootpredikant en een persoonlijk verhaal van Rob Picauli over zijn familie uit Indonesië, volgde het Wilhelmus en was er de gelegenheid om kransen en bloemstukken te leggen. Afsluitend was er de gelegenheid om een kopje koffie te drinken en verhalen met elkaar te delen.